Boy man dise karimyo mi konti de kwa kumina sinima mi doro. Esseline Fabies, 1 augustus 1926, 15 maart 2008. Gevierd zangeres van traditionele Afro-Surinaamse liederen. Esseline Christina Fabies werd geboren als kind van Josephine Magdalena Georgestine Fabies en Rudolf Charles Sloten. Op de lagere school van de evangelische broedergemeente, de Catharina Sophia, leerde de muzikaal aangelegde Esseline het notenschrift. Van vader leerde ze quattro spelen. In 1969 werkte ze als interieurverzorgster bij de Organisatie voor Gemeenschapswerk NAX. Haar werk deed ze altijd zingend en daardoor ontdekte de toenmalige NAX-voorzitter Eugène Drenthe haar zangtalent. Ze werd lid van de zang- en dansafdeling en maakte onder de artiestennaam Maes furore als zangeres. Haar stemvolume en improvisatievermogen waren legendarisch. Ze was specialist in sokopsalm, maar zong ook winti- en banja-liederen. Samen met de fluitist-componist Ronald Snijders verrichtte ze in 1998 de opening van Mi Ajida, de eerste Afro-Surinaamse muziekschool. In 2002 bracht Nax van haar de CD Maes Mina Singimang uit. In 1993 ontving ze de eremedaille in zilver, verbonden aan de ereorde van de Palm, en in 2006 de Kwaku Award.